Toen Columbus meer dan 500 jaar geleden de oceaan overzeilde, op zoek naar de nieuwe wereld, stapte hij het eerst aan wal in het Caribisch gebied. Hoe leefde de Indiaanse bevolking daar? Hoeveel contact was er tussen de eilanden? En hoe verliep de ontmoeting tussen de oude en de nieuwe wereld? Al meer dan 20 jaar zoekt archeoloog Corien Hofman het antwoord op deze vragen in de Caribische aarde. Archeologie vergt natuurlijk een hoop geduld, maar ja, ik ben enorm gepassioneerd. En iedere keer weer als ik in het Caribisch gebied ben en ik graaf een nieuwe nederzetting op, dan raakt mij dat echt, wat je allemaal kan ontdekken. En stel voor dat wij hier nu gewoon zitten en dat onder ons ook een heel leven plaats heeft gevonden, wat misschien wel teruggaat tot 6000 jaar geleden. Nou, dat is wat mij raakt. Ze stimuleert mensen om dingen te bereiken, om ambitieus te zijn met het idee, altijd het onderliggende idee van waar een wil is, is een weg. Ik ben begonnen in 1987 hier met de archeologie van Saba. Daar ben ik ook op afgestudeerd en op gepromoveerd. En ik merkte al gauw, eiland van 13 vierkante kilometer, dat de gemeenschappen die daar woonden hun ruwe materialen en hun voedsel toch ook veel van andere eilanden moesten halen. Dus vandaar dat ik eigenlijk al meteen geconfronteerd ben vanaf het begin met een soort mobiliteit van hoe komen mensen op Saba terecht en hoe overleven ze daar door ook met gemeenschappen van andere eilanden continu in contact te staan. En dat is een heel complex en interessant onderzoek geworden waarin we eigenlijk kunnen zien dat zij door het gebruik maken van heel verschillende technieken en het samenwerken met heel verschillende collega's en zich richten op de belangen van de lokale bevolkingen in al die verschillende eilanden, erin geslaagd is om een beeld op te roepen van de verscheidenheid in het Caribisch gebied in de voorkoloniale tijd. Uiteindelijk is Columbus met zijn troepen het eerst in het Caribisch gebied binnengekomen en heeft daar ook voor het eerst de al daar levende oorspronkelijke bevolking ontmoet. En dat is nou juist wat ik interessant vind. Hoe zagen die gemeenschappen eruit? Wat waren dat voor gemeenschappen? Alles wat we er eigenlijk over weten komt uit de historische bronnen, dus geschreven door de Europeanen. En ik wil nou juist het beeld neerzetten van de bevolking zelf. Van wie waren die mensen nou eigenlijk en hoe hebben zij gereageerd op die komst van de Europeanen? Onlangs zijn we begonnen met een project dat heet Nexus 1492. En dat richt zich heel erg op de uitwerking van de encounter, het contact tussen Europeanen en de inheemse bevolking van het Caribisch gebied. En dat is een heel grootschalig project. Daar zijn heel veel onderzoekers bij betrokken. Tientallen onderzoekers in verschillende universiteiten. Dat brengt natuurlijk een hele hoop organisatie met zich mee. En dat heeft Corien allemaal in de juiste banen geleid om uiteindelijk tot het succes te komen van het kunnen starten van het project. Nou, het veldwerk is natuurlijk het allerleukste. Wat wij hier in Leiden doen is het uitwerken. Dat is heel spannend, want dat gaat natuurlijk meer naar de interpretatie toe. Maar uiteindelijk is het ontzettend leuk om ter plekke een archeologische site op te graven en te vinden, voor het eerst te vinden wat onder de grond zit. Het zijn culturen die geen geschreven bronnen hebben achtergelaten, dus je trekt in feite de grond open en dan komt het verhaal naar boven en dat is ontzettend leuk. Dus op die manier proberen we daar al ter plekke een beeld te krijgen van hoe mensen nou gewoon geleefd hebben. Dan bestuderen we de materialen daar en een gedeelte nemen we mee naar Nederland. Met name het materiaal wat we daar niet kunnen bestuderen en wat echt laboratoriumonderzoek nodig heeft. Nou, op het ogenblik gebruiken we daarvoor tanden van menselijke resten die we vinden. En die vergelijken we met de signaturen uit de geologie van het eiland. En zo kunnen we dus zien, simpelweg gezegd, of mensen lokaal geboren zijn of dat ze daar op latere leeftijd naartoe gekomen zijn. En zo kun je dus een plaatje reconstrueren van de mobiliteit van die Indiaanse gemeenschappen. Ik vind het ontzettend belangrijk om het onderzoek over te brengen naar studenten en daar die link met dat onderwijs van hoe kan je dat nou het beste doen, hoe kan je je onderwijsprogramma zo inrichten dat ook studenten en toekomstige generaties weer
zo ontzettend gemotiveerd zijn om hiermee door te gaan. She could be a model for other women and for other scholars. Because she demands a lot from herself. She is a hard worker and also I think it's challenging to work with her. And I think this is very good because you need challenges in your life. Het grootste talent van Corine Hofman is ongetwijfeld haar enorme capaciteit voor organisatie en motivatie. En een enorm gevoel voor efficiëntie en een enorme sociale betrokkenheid. Toen wij op een Frans eiland aan het graven waren in de jaren 90, Guadeloupe. Toen kwamen wij ook op televisie met onze opgravingen. En de volgende dag ging ik naar de Franse bakker. En achter de kassa stond een Guadeloupese vrouw van Afrikaanse afkomst. En zij zei tegen mij, wat ben ik blij dat ik nu weet dat mijn voorouders niet de Galliërs waren. Want op school heb ik altijd geleerd, mes ancêtres les Gaulois. Want ik heb Franse geschiedenisboeken gekregen, want dit is een Frans eiland. En zij heeft natuurlijk geen directe relatie met de Indiaanse bevolking. Maar omdat het wel de bevolking is die op haar eiland, waar zij geboren en getogen is, de oorspronkelijke bewoners waren, voelde ze zich daar meer mee geaffilieerd dan met mes ancêtres les Gaulois. En dat zijn precies de dingen die je nodig hebt om in de archeologie heel belangrijk en heel centraal werk te doen. Dat echt nog lange tijd, ook nadat archeologisch werk zelf gedaan is, nog lange tijd invloed heeft in de wetenschap, maar ook in de samenleving.